daar gaat hij weer afnemen. Ik moet wel zien waar hij omheen gaat. Ja, dat is... Oh, balkje. Dat is maar 4 af te reiken hoor. Yes! Ik zit dit hele filmpje. Dat is de... Dat die stijl. Yes! Voor ben je net sneller dan al. Daar is ze. Goed zo, Baloo. Zet hem op. Daar komt hij weer aan. Hoppa. Hoppa. Ba. 10. Yes! 4 aftrekken. Anne de Koning met Baloo en 4 strafpunten. Krijgen we nu het tweede parcours. Inge de Vries met Glenda. Ik wil hem anders zo laten zien.